En dan weet dan dat gebied met witte sneeuw, met rein. Ja, en dat zou dan ik nog wel eens ijzel worden kennen. En mensen, het kan joen en vannacht geleid worden. Laat ik het maar op mijn richtje zetten. Joen en vannacht. Nou, eerst misschien nog wel kans op wat sneeuw, op een winterse bui. Hield ik van vannacht, maar het kleert het ik weer op. En het jouw temperaturen tussen de min 1 graad op de eilanden en min 5 graden in het oosten en zuidoosten van deze provincie. Dus steeds maar lichte onmatige frost. En natuurlijk de kans op glijdens. En dan de wind, die komt uit het noorden en noordoosten waai. En die zal zwak of matig wezen. Ja, meneer, beginnen we met de kans op glijdens. En hoe daar hebben we zinnen, hebben we bewolking, een keurige winterdag, want het blijft droog, zet het nou stiert. De temperaturen plus 2 graden op de eilanden en min 2 graden in het zuidoosten. Dus op sommige plekken stelt ze nog een ijsdag. De wind die komt morgen uit het noordoosten en het noorden waai, zwak of matig. In de nacht lichte frost, maar ik kans op wat meer bewolking. En dan terug naar het fruitjoch. Waasje, een winterse bui geldt vooral van het westen en het waardgebied. Vierders zinnen, hoe daar 1, misschien 2 graden boven nul. En in de nacht nog wat lichte frost. Maar dan zetten we terug naar de tongje. Dat begint met rein en dat gaat oer in sneeuw. En dan kan er wel eens 8 centimeter sneeuw vallen. En die sneeuw valt dan vooral in het tweede pad van de dag, in de joentijd en in de nacht. En dan is het gewoon weer winter. Nou, winter is het dik op vreed, maar betekent sneeuw, misschien laat er even wat zinnen. En de temperatuur, ja, die gaat in de nacht van vreed op sneeuw richting min 5 graden gemiddeld. Want ze is een lichte, onmatige frost. Nou ja, op de meeste plekken matige frost. Hoe het verder uitpakt, we met de moon, maar weer even in het waarsjen.